Hallo. Hallo, wij zijn Evie en Stefania van Kikker TV. En Ja, het is net nieuwjaar geweest, dus wij gaan vragen wat mensen goede voornemen zijn. of slechte, maar we hopen goeie. Ja. Gaan we het vragen? Hallo, wat zijn jouw goede voornemens voor 2016? Overgaan naar HAVO 4, minder snoepen en meer sporten. Oké, dat zijn goede voornemens. Ik denk wel dat het je gaat lukken. Ik hoop het ook. Hallo mevrouw, mag ik u wat vragen? Ja, zeker. Hallo. Wat zijn uw goede voornemens voor het jaar 2016? Ik heb er 2. En dat is om de avond 5 kilometer lopen 's avonds. Nou, dat is gewoon gezond, denk ik dan. En gezond eten. Kijk, daarom ben ik hier op de markt geweest. Mandarijntjes en kiwis gehaald. En dat is het. Nou, dan gaat het zeker lukken, denk ik. Veel succes. Dankjewel. En jullie ook succes, hè? Ja, dankjewel. Ja. Doei. Hallo, heeft u slechte of goede voornemens voor het jaar 2016? Nou, ik heb niet speciaal goede voornemens bedacht van tevoren. Maar ik vind het voor iedere dag altijd heel belangrijk om gezond te leven, om lief te hebben. Om een beetje op een ander te letten die het misschien een beetje moeilijker heeft dan jij. En om zo een beetje op je kleine plekje iets moois voor elkaar te doen. Nou, dat is heel mooi gesproken, dank u wel. Oké, alsjeblieft. Hallo mevrouw, wat zijn uw goede voornemens voor 2016? Mijn goede voornemens zijn hulp bieden aan de arme mensen. Hè? Zowel vluchtelingen als onze mensen hier. En natuurlijk een goede gezondheid voor iedereen. En nou, dat was het wel, denk ik. Dat zijn mijn goede voornemens. Dat is een heel goed voornemen. Nou, dankjewel. Hallo mevrouw, mag ik u vragen wat uw goede voornemens voor 2016 zijn? Ik heb nog niet zo heel veel goede voornemens, maar mijn enige voornemen is eigenlijk dat ik heel goed voor haar zal zorgen dit jaar. Dus dat is gewoon het belangrijkste, denk ik. Ja, dat denk ik ook, want anders dan komt het niet goed, hè? Ja, nee. Nee, dat is zo. Dat is zo. Ja, ik probeer het gewoon goed mijn best te doen en goed op het werk en goed thuis. En dat is het belangrijkste, denk ik, dit jaar. Ja, en als je erop overal je best doet, dan kan het sowieso niet meer verkeerd gaan. Dank u wel. Dankjewel hoor. Dag. Doei. Hallo meneer, wat zijn uw goede voornemens voor 2016? De whisky in Schotland te laten. Omdat Oké. ik het verleden jaar te veel gedronken heb. Ja, oké. Dat is een heel goed voornemen, lijkt mij. Ja, wel, dat is beter voor de Schotten die dan in staking gaan, omdat ze hun drank niet meer kunnen verkopen in Vlaanderen. Maar ja, wij doen ons best. Ja, oké. Nou, bedankt. Dank je. En nog veel succes vandaag. Ja, dankjewel. Nou, ik vond het een heel geslaagde middag en we hebben heel veel plezier gehad. En ik heb ook heel veel geleerd over wat goede voornemens allemaal kunnen zijn. Iedereen had hele goede voornemens. Ja, een paar in het bijzonder. En ja, nou ja, wij wensen jullie allemaal heel veel succes met jullie eigen goede voornemens. Of slechte voornemens natuurlijk, maar dat hopen we niet. Ja, we hopen goede. En een fijn 2016. Fijn 2016. Ik hoop dat het allemaal lukt met de voornemens. Ja. Kijk daar!